Lucas en Gea presenteren. Binnenkort deel 3. Ja, zeker. En wat komt er op deel 3 te staan? Even kijken, onder andere Burry, Lisa, Santanera, natuurlijk wij weer. Ja, heel veel op te noemen. Het gaat hartstikke goed. De artiesten zijn er ook erg blij mee. We zijn ook bezig met diverse festivals rondom het album. We worden ook bepaald, zeg maar, gevraagd voor bepaalde evenementen om de artiesten mee te nemen. Dat is hartstikke leuk natuurlijk. We hadden al jaren in het hoofd, maar ja, we zijn met Lilian begonnen eigenlijk. Die hebben we toen ontmoet met een talentenjacht. Ja, zo is eigenlijk het balletje begint te rollen. Dat we dachten van, hé, we gaan met artiesten bezig en er kwamen steeds meer bij. En ja, dan heb je zo'n album vol. Ja, we zetten vaak een aantal nummers van ons. We hebben nog vaak liedjes. We proberen wel eens weer uit. En dan kan dat mooi op zijn album. We hebben nu weer een heel mooi nummer gekregen van Pierre Kartner. Dat is een klein beetje zwaar. Dat gaat over iemand die overlijdt aan een ernstige ziekte. Maar ja, daar zetten mensen wel aan het denken, weet je wel. En dat is misschien niet zo voor een album. Maar in ieder geval op zoiets is dat wel weer leuk. Ja, we zijn al zoveel aan het opnemen. We hebben al de helft van een nieuwe album klaar. Dus gewoon Nederlands weer. En wanneer zou dat uit kunnen komen? Ja, de bedoeling was september, maar het is op het moment, we hebben eigenlijk te druk. Je bent zo bezig met allerlei festivals en ja, er komt een beetje een tijdsdruk. Dus ik kan me zo wegen dat het oktober wordt.